De komt voor eerst geen naar zwembad in Boetenpost. Er wie maar één merkpartij die het wel een nij 24 meter bad onlezen woer, maar vreeg een bijdrage van ton van de exploitatie en daar had de gemeente geen geld voor. Het college zal beginnen hoe het nog verder moet. Oud-commissaris van de Koningin Hans Wiegel had vanmorgen het academiseren van de Thorbecke Academie in Ljouwert. Wiegel was een van de onderzetters van de HBO-school voor bestuurskunde. De academie had er in de laatste 4 jaar 40% meer studenten bij gekregen. 36 kajakkers uit Nederland en België varen de komende 36 uur non-stop bij de Oversterendel. Vanmorgen weer de start van de 200 kilometer lange tocht in Fransje. De kajak-Oversterentocht wordt voor het 10e keer gehouden. Het is een van de zwaarste toertochten voor kajakkers. Het sjeddenhuis dat bij Futgem nijbouwd wordt, krijgt heel iets meer vorm. In dit soort huizen maken van gas-sjedden ben meestal in de betierde middeleeuwen. Archeoloog Daniel Posma van de Rijksuniversiteit in Grains maakt de replica die het begin november klein wijzen moet. Joen een beroene loft bij komens op het licht terrein, maar vannacht klaart het op en de temperatuur leidt dan om de 15 graden in. Morgen is nog bewolking, let er meer zinnen en warm, het wordt als zo'n 23 graden.